Welkom, maak mensen. Het is de tweede week van de jaar 2022. Ik wil best wel zeggen bedankt voor de steun en de positieve alignment energie. Het is een communicatieweek en een heleboel van jullie maakmensen komen achter dat een layer in een corporation hebben geliegen en bedriegen. Dat een layer had niet de waarheid gesproken. Some sort of ulterior or overheid institution recognize that a layer now have gelogen. Okay, mensen recognize that a layerman and a ramman had de waarheid niet gesproken. Here recognize wij waar a corporation komt achter dat een kreefvrouw and a kreefvrouw and a ramman, die is getrouwd en eind is hier voor ze. Deze kreefvrouw en deze ramman had de waarheid niet gesproken. Die zei dat het een zaak was voor ze. En mensen recognize het is niet waar. Mensen is nou van op de hoogte en recognize dat deze twee mensen, het is niet hun zaak. Deze twee mensen heeft gewoon een dood visperson informatie verbruikt om some sort of a new start te krijgen. En vanaf daar, het moment is hier voor een vis mensen en een scorpion. Omdat wat gebeurt is dat deze ramman heeft data en informatie van een dode vrouw aan zijn vrouw gegeven om some sort of a zaak op te zetten. Jesus. Wow. Does a corporation institution now recognize dat een layer family had de waarheid niet gesproken over een zaak? Een layer family had collaboreerd met een ram en create some sort of a zaak gebaseerd op de data en informatie van een stembokvrouw. Dus een stembok man of vrouw heeft nou achtergekomen dat deze koppel, omdat je kan het zien, dat de koppel heeft collaboreerd met een leerkoppel om iets te doen dat was niet door de bocht. En deze family creëert some sort of a family zaak dat was gebaseerd op iemand anders data en informatie. En de waarheid is nou boven water gekomen. Dus waterman betekent dat er was some sort of onderzoek. Als je ziet 5 van zware onderzoek in een corporatie recognize dat een ramman en een leerman had data en informatie van een andere family zit te verbruiken en deed some sort of a zaken onder een andere family data en informatie. Dan we zien op de succes, jullie maakmensen is blij en jullie maakmensen zit je family te beschermen van deze situatie. Jullie maakmensen is nou achtergekomen dat de kreefvrouw had de data en informatie van een dode vispersoon. En dat is hoe een kreefpersoon had een nieuw start gekregen. Dus alles is nou boven water gekomen en jullie maakmensen recognize hoe ver een kreefvrouw had gegaan om de dode visvrouw data en informatie te krijgen om some sort of a new start voor zichzelf te krijgen. En het is een fraud wat ze heeft gecreëerd. Heel veel van jullie maakmensen gaat een nieuw start waar je gaat werken aan je huwelijk. Jullie maakmensen recognize, especially maakmensen that had some sort of a contact met een ram en een leer. Je gaat besluiten om de network of connectie tussen deze koppel los te laten. Vanwege dat deze mensen is niet eerlijk en have some sort of a fraud hier gecreëerd en je loopt weg hiervan. Heel veel van jullie maken mensen geef advies aan een steer om weg te lopen van een situatie
wat Alea hebt ze ingebracht, oké? Want de energie van de Page of Zwaarden is in the house van repetition. En so it says, jullie maken mensen gebruik de soort van de waarheid om een Leo en een boodschap, omdat jullie maken zaken mensen recognizen dat een boodschap en zijn familie, een Leo en zijn familie, fraudeert some sort of a documentatie om some sort of a new start te krijgen. En je komt daarachter wat de mens heeft gedaan. A new start is here for a tweeling. Mensen recognizen en een tweeling heeft opgegeven dat hij kreeg zat een dode vrouw informatie te verbruiken om some sort of a new start te krijgen. En vanaf daar, dat is wanneer een tweeling komt uit of een moeilijkheid, omdat een tweeling recognize de naam wat hij kreeg zit te verbruiken. En het was de dode vrouw of een vis vrouw dat is dood informatie. Problematic situatie voor een stier op de workfloor. Mensen recognize wat een stiervrouw heeft gedaan. Mensen nou recognize dat een stiervrouw samen met de kreefvrouw op data en informatie dat ze zou nood moeten hebben. Mensen nou zitten te bekijken hoe komt de mensen aan deze data en informatie. Dus een heleboel problematische situatie komt uit waar mensen recognize dat een stiervrouw heeft een heleboel data en informatie gefalsificeerd, documentatie gefalsificeerd en geeft het aan een Leo. A tower moment is here in the house of situatie met kreefmensen. Als waar direct eind voor een kreefpersoon, omdat mensen recognize hoe een kreefpersoon heeft some sort of a new start krijgen. Een tweelingman is nou achtergekomen dat deze persoon gebruikt een dode persoon data en informatie. Problems voor een waterman en zijn moeder, dat is een stier. De rechter gaat op keihard op aan een scorpion. Vrouw de rechter recognize of some sort of a onderzoek. Mensen recognize dat een scorpion vrouw en een stiervrouw op data en informatie opgevraagd. Dat was niet van toepassing. Deze mensen mogen deze data en informatie niet hebben. En dit is een situatie. Heel veel mensen gebruiken zijn macht. En hebben een misbruik van zijn macht. Heel veel mensen denken dat ze, omdat ze hebben macht, ze verbruiken het in een verkeerde manier. En dit is het probleem voor deze stiervrouw. Omdat mensen gaan even recognize dat deze stiervrouw het data en informatie opgevraagd en hebben het aan een tweeling gegeven. Dat was niet van toepassing. Oké? Data en informatie is nou uit de corporatie institution uitgekomen. Waar mensen recognize dat een stembok spreekt de waarheid altijd. En het is een situatie waar jullie mogen de documentatie en de bedrijfinformatie van een stembok aan een Leo gegeven. En ik zie dat deze stembok dan stevig in haar schoenen. En laat mensen weten, een Leo is niet de eigenaar van haar zaken. Dus dit is een situatie hoe en waarom? Want jullie maak zijn in some sort of a problem, omdat nou jullie maak gaat richting naar je vrouw om even te knutsen en aan je relatie, je huwelijk te werken. Maar je vrouw is niet van op de hoogte dat je had een jonge dame dat je geeft iemand aan deze bedrijf informatie.
En dat is gewoon een situatie met je komt in de problemen voor wat je hebt gedaan, omdat dat is niet eerlijk en oprecht. Je kan niet iemand anders, omdat je probeert soms soort van service van iemand af te nemen en gaat de persoon, bedrijf, informatie gaan opvragen en geef het aan een leervrouw. En dat is fraud. En dat is fout. En hier gaat ze jullie maakman pakken hier voor de daden wat je hebt gedaan. Oké, je bracht deze person family in een heleboel problematische situaties. Je kan niet opvragen, je vraagt service voor iemand en dan gaat. En dat is echt waar ik vind dat de KWK moet niet andere mensen bedrijf informatie geven aan anderen. Als jij wil zaken doen met een bedrijf, jij vraagt het bedrijf op voor de KWK-nummer. Heel veel mensen maken misbruik, omdat er is een gat in de wet. En deze gat moet dik plakken, vanwege dat de KWK moet zeggen, nee, je gaat de persoon moet zelf even vragen. Alle bedrijven hebben een info e-mailadres en niks is gestuurd naar onder e-mailadres als het niet de info van het bedrijf. Dus ik zie dat de KWK gaat nou recognizen dat hoe een Leo en een Ramman kunnen die bedrijfgegevens van een stembok krijgen, is dat daar is iemand dat heeft het gewoon opgevraagd en niemand heeft bekijken waar de data en informatie is gegaan en wie heeft het opgevraagd. Dus nu de KWK gaat dingen veranderen en creëer een dik plakken dat gaat in de wet waar mensen kunnen andere mensen bedrijfsgegevens opvragen. Die gaat het nou dikklappen vanwege door de fraud dat ze nou zien wat is creëerd en hoe heleboel mensen kunnen een stembokbedrijf informatie kunnen krijgen. Is gewoon dat mensen hebben het gewoon opgevraagd en niemand bekijkt, is het de juiste mensen, doet de zaak met de juiste mensen. Dus voor jaren is deze Ramman en zijn vrouw zit een stembok bedrijfinformatie te verbruiken. En deze is nou dat de stembokperson staat stevig in de schoenen en zegt nee, dat kan niet. Het is mijn bedrijf. Ik heb mijn bedrijf opgezet. Ik heb alles gecreëerd en jullie hebben geprofiteerd door de verbruiken van mijn bedrijf gegevens. En daar is waar KWK nou gaat echt kijken en recognize de leugens van een Ramman en een Leoman en hun partner. Dat een bedrijf dat ze heeft was voor ze mensen recognize is niet waar. Ze kunnen even de KWK even kan kijken en recognize dat het is een bedrijf van een stembokperson. Dus mensen nou zien de waarheid. Zo geen nieuwe start voor een kreef. Een tweelingman is nou achtergekomen dat een kreef had een hele lange tijd een dode vis vrouw informatie zit te verbruiken. En deze tweeling brengt een eind daarna aan het. Als deze tweeling is zijn partner of niet. Deze tweeling is soort van een onderzoeker, investigator, police, inlichtingendienst of zo recognize wat ik kreeg zat te doen. Dus een heleboel problematische situatie komt op voor een waterman. Mensen komen achter dat de moeder van een Leo is een waterman. Oké? Communicatie komt uit en recognize dat een steervrouw in een corporatie het heleboel data en informatie aan een kreefvrouw gegeven aan de volste benodigdheid dat deze kreefvrouw heeft gelegen en bedrieger. En een Leo-vrouw hebben heleboel data en informatie gekregen en het is door een steervrouw dat heeft de data en informatie aan de Leo-vrouw gegeven. Problematische situatie voor een Leo en zijn kind. Problematische situatie voor een weeskol en zijn moeder. Problematische situatie voor een waterman, vrouw en zijn kind.
problematic situatie voor een stier en een watermankind, omdat mensen recognize dat deze mensen het collaboreren samen om documentatie, data en informatie te krijgen. En die zit nou een stiervrouw te bekijken en recognize dat een stiervrouw is degene dat heeft een heleboel data en informatie aan een leervrouw gegeven. En ik zie nou dat die worden gepakt omdat mensen recognize dat deze leervrouw zit iemand aan deze family data en informatie te access en te frauderen voor een heel lange tijd. Dus this is a positive timeline omdat zoals de Kamerverkoophandels hebben nou achtergekomen hoe dit te kunnen gebeuren is dat mensen hebben opgevraagd, mensen data en informatie aan de volste benodigdheid. En nou ze gaat de regels even veranderen over hoe dat is gegaan. En ze gaat even vragen dat je vraagt de bedrijven eerst. En als de vraag komt op, die kijkt echt als de e-mail klopt wel. En van welke rekening komt de betaling. Dus dames en heren, ik wens je een fijne week. Het is heel veel, dames en heren. Cooperation institution, dat betekent ik ken ook situatie op de workfloor. Geen goede nieuws voor een tweelingman en een kreef. Geen nieuwe start voor een kreef. Mensen nou hebben bewijs dat een kreef zit een dode visvrouw informatie te verbruiken. Een tweelingman is nou van de slachtoffer gekomen om te recognize wat deze kreef heeft gedaan. Dus het eind is hier voor een leervrouw en een watermanvrouw. Een jonge waterman is in een heleboel problemen met zijn partner. Het eind is hier voor deze persoon en zijn partner van wat ze hebben gedaan. Namaste.